De Rotterdamse schoenenwinkel Callandschoen vierde vandaag haar 100ste verjaardag. Dat is een aardige tijd, zeker in een stad die ooit plat gebombardeerd is. Wat is het geheim? We hebben twee specialiteiten. Het meest bekend is dat wij in de grote maat eigenlijk marktleider zijn in Nederland. Dus wij verkopen voor dames schoenen tot en met maat 46. En voor heren schoenen tot en met maat 51-52. Het tweede is gewoon constante kwaliteit. Zorgen dat je winkel mooi is, dat je personeel goed is opgeleid. En dat je heel veel aandacht hebt voor de klanten. En dat je gewoon een hele mooie collectie biedt. Dus dat is een heel samenspel van allerlei elementen. En dan kan je nog redelijk leuk in de schoenenbusiness een handel hebben. Ja. En we hebben in al die jaren toch een enorme vaste klantenkring opgebouwd. Dus wij zijn eigenlijk een hele traditionele winkel. Tegenwoordig gaat alles snel en voortdurend nieuwe collecties. En wij zijn eigenlijk heel erg gegrond in deze omgeving en ook heel erg gegrond in de schoenenbusiness. Anke zet zich ook in voor de omgeving van de winkel. Toen ze de schoenenwinkel overnam van haar ouders, vonden zij dat niet zo'n goed idee. Het ging toen niet zo goed met de winkel. Hij draaide nog wel, maar vooral de straat werd slechter. Behalve dat je eigen winkel moet kloppen, moet je ook zorgen dat je de omgeving waarin je je winkel hebt, dat die heel leuk en aantrekkelijk is. En mensen die moeten uitgenodigd en verleid worden om naar een bepaalde winkelstraat te komen. Dus het moet er gezellig zijn, er moet ook wat leuke horeca zijn. Het moet de sfeer uitstralen, bijvoorbeeld met kunst in de openbare ruimte. Dus wij zijn heel bezig het hele programma hier in de straat en nog in de brede omgeving te organiseren. Dus niet alleen je eigen winkel op orde, maar ook de buitenruimte, de publieke ruimte. Samen met andere partijen uit de omgeving zorgde Anke er bijvoorbeeld voor dat het sculptuur Santa Claus, in de volksmond bekend als Kabouter Buttplug, bij de binnenweg geplaatst werd. Ik zag toen ik 15 jaar geleden begon, toen dacht ik al, als je deze winkelstraat leuk wil maken, moet je niet met plat PR en een brancheringsplan en een marketingplan, moet je helemaal niet aan beginnen. Je moet iets heel anders gaan doen. Dus wij zijn echt gaan kijken naar waarom deze straat zo bijzonder is. Nou, die is bijzonder omdat die vlakbij Centraal Station ligt, omdat die vlakbij Erasmus MC ligt, omdat die vlakbij de musea ligt. En kunst is dan een enorm verbindend thema. Dus toen die kabouter langskwam, toen zagen we, hey, dit is een kans om ons thema, wat we al bedacht hadden, kunst met een knipoog, om dat echt vorm te gaan geven. Voor de viering van het 100-jarig bestaan kreeg de kabouter dan ook speciale schoenen aangemeten. En burgemeester Abu Taleb kwam de veters even strikken. Even kijken.